Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de Tweede Kamer geen vliegtax wil. De Tweede Kamer in Nederland heeft ingestemd gisteren met de motie van parlementariër voor de partij PVV Peter van Haasen om de verhoging van de vliegtax niet van toepassing te laten zijn op vluchten tussen Nederland en de Caribische delen van het Koninkrijk. Van Haasen gaf aan dat betaalbare vluchten van vitaal belang zijn voor de sociaal-economische ontwikkeling van alle 6 eilanden. Hij verwees daarbij naar Frankrijk, waar geen belasting wordt geheven op overzeese vluchten. En de gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland, Carlsen Manuel, heeft erop het volk van Curaçao gefeliciteerd met dit besluit. Manuel verzet zich al langere tijd tegen de vliegtax. Vorig jaar begon hij met een actie, onder meer door te lobbyen en brieven te schrijven. En in zijn motie riep Van Haasen het kabinet op om bij de behandeling van de wet op de vliegtax, die in 2027 in zou moeten gaan, een uitzondering te maken. En dat is volgens Manuel hartstikke goed nieuws. Aannemer opgepakt in corruptieonderzoek. Gisterochtend, dinsdagochtend, zijn er verschillende mensen opgepakt op Curaçao in verband met een corruptieonderzoek. En onder hen is een aannemer. Dat heeft Extra vandaag geschreven. Het gaat om een bekende muzikant die vermoedelijk eigenaar is van een aannemersbedrijf dat asfaltwerkzaamheden uitvoert in Bandabau. Daarnaast zijn nog 3 ambtenaren opgepakt. Het gaat om mensen die werkzaam zijn bij de UOOW-afdeling van het ministerie van VVRP. En dat is de voormalige dienst Openbare Werken, bekend onder DOW. Het Openbaar Ministerie wil op dit moment geen verdere details geven over de zaak, maar benadrukt wel dat het een langdurig onderzoek is en dat de aanhoudingen zijn verricht in het kader van een onderzoek naar mogelijke corruptie en dat meer aanhoudingen en gerechtelijke stappen niet worden uitgesloten. Formateur heeft meer tijd nodig, dat is de boodschap van Chester Peterson, formateur voor het nieuwe kabinet. Het kabinet Pik-Pisas 3, als het goed is. Formateur Peterson heeft gisteren een tussentijdse rapportage gedaan aan de gouverneur, mevrouw Lucille George Wout. Daarin gaf Peterson aan dat een deel van de diensten die onderzoek doen naar de kandidaat-ministers hun onderzoek hebben afgerond en opgeleverd. Voor wat betreft het andere deel is hij nog in afwachting van de afronding van die onderzoeken. En dat betekent dus dat de screening niet is afgerond. Ondertussen wordt er wel verder gewerkt aan het regeerprogramma, aldus Peterson. De formateur zal uiterlijk op 2 juni opnieuw rapporteren over de voortgang van zijn formatieonderzoek. Aandacht voor toerisme op scholen. Het Curaçaose Toerismebureau had eerder al aangegeven dat het toerisme als vak wil introduceren voor groep 6 in het funderend en speciaal onderwijs. Deze week werd het lesmateriaal gepresenteerd en dat gebeurde aan boord van de Freewinds. Het is bedoeld om de kennis van leerlingen over het belang van toerisme voor Curaçao te vergroten. En het bestaat uit een reeks educatieve video's over toerisme, een handleiding voor docenten en een werkboek voor leerlingen. Er zal binnenkort een afspraak worden gemaakt met alle docenten om de lespakketten over te dragen en ook te kijken hoe die het beste in het programma kunnen worden ingevuld. Gisteren was een mooie bijeenkomst waarbij onder meer de ministers van Economische Zaken en van Onderwijs en de directeur van het CTB spraken over het belang van toerisme en dat het goed is om jongeren daar al op jonge leeftijd mee in contact te brengen. Kelly geeft uitleg over COVID-19. De inspecteur voor de volksgezondheid, Sylvain Kelly, heeft gisteren opnieuw contact opgenomen met de Extra. De krant heeft gisteren namelijk gemeld dat COVID terug is. Hij benadrukte, er is geen reden tot paniek, maar COVID is niet terug. Het is nooit weg geweest. Net als in alle andere landen is het een virus dat nooit volledig verdwenen is, maar het is nog steeds aanwezig op Curaçao, maar niet in een mate waar mensen zich moeten schrikken hierover. Wel moeten we allemaal zorgen dat we de situatie goed in de gaten houden. Mensen die verkouden zijn moeten naar de dokter gaan en ook mondkapjes dragen als er een gevaar is voor besmetting. Maar COVID is een virus en de virussen die we kennen op deze wereld verdwijnen nooit, maar blijven altijd op een of andere manier aanwezig.
Verdachte van moord, Riles Gerard, opgepakt. De autoriteiten in België zijn erin geslaagd de man op de sporen aan te houden. Die wordt verdacht van het doodschieten van de Curaçaoenaar Ardiles Gerard, beter bekend als Riles. Hij werd doodgeschoten in de nacht van 1 op 2 februari in Rotterdam. De Nederlandse autoriteiten hadden een aanhoudingsbevel uitgevaardigd voor de verdachte. Hij verbleef dus in België en het gaat om een 32-jarige man uit Amsterdam. Riles werd doodgeschoten tijdens een Caribisch feest in het Sunrise Centrum in Rotterdam. Bij het schietincident raakte ook een 24-jarige man uit Amsterdam gewond, maar hij overleefde het. Chauffeur verliest macht over stuur. Daar hebben we beelden van gisteren ter hoogte van de Burger King in Salinha op de Schottegatweg. Kreeg de politie een melding en ging richting de Schottegatweg Oost, ik moet het goed zeggen, kijken wat er was gebeurd. Nou, de persoon had de macht over het stuur verloren en is daarna tegen een muur gebotst. De bestuurder was erg geschrokken na het ongeval, maar raakte niet gewond. De politie sloot een deel van de weg af, zodat forensisch onderzoek kon worden verricht. Daarna kon het voertuig van de weg worden gehaald. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We beginnen op Bonaire, want daar hebben afgelopen weekend meerdere berovingen plaatsgevonden. Dat blijkt uit de gegevens die de politie gisteren bekend heeft gemaakt. Er vonden meerdere gewelddadige berovingen plaats, zoals in de vroege ochtenduren van zondag 18 mei. Toen werden rond 2:30 drie personen slachtoffer van een gewapende overval aan de Caminda Lac. De slachtoffers, die net een evenement verlieten, werden verrast door 3 mannen die uit de bosjes tevoorschijn sprongen. Een van de slachtoffers, die op een scooter reed, werd op gewelddadige wijze in het gezicht geslagen. De andere 2 slachtoffers, die op fatbikes fietsten, zagen hun fietsen meegenomen worden door de daders. Korte tijd later vond er in dezelfde omgeving opnieuw een gewelddadig incident plaats. 2 personen op een scooter werden in de buurt van een club aan Caminda Lac overvallen door 2 onbekende mannen. De slachtoffers werden van hun voertuig geduwd en de overvallers probeerden vervolgens met de scooter te vluchten, maar slaagden er niet in het voertuig opnieuw te starten. Uiteindelijk namen ze de scooter lopend mee. Niet veel later werd het voertuig door een patrouille gevonden in de omgeving. De politie is op zoek naar mensen die informatie hebben over deze 2 gewelddadige overvallen op Bonaire. Dan zijn er 10 nieuwe bevelvoerders voor de brandweer op Bonaire, Saba en Sint Eustatius. Dat heeft het brandweerkorps Caribisch Nederland bekendgemaakt. Ze hebben de 10 nieuwe bevelvoerders opgeleid voor de 3 eilanden. En ze zijn getraind om in moeilijke situaties het team aan te sturen. Bijvoorbeeld bij branden, ongelukken of andere noodsituaties. Voor Saba is dit een bijzonder moment, want de 2 geslaagde bevelvoerders van het eiland zijn niet alleen vrouwen, maar ook de eerste vrouwelijke bevelvoerders van Saba. Ook 2 deelnemers van Sint Eustatius behaalden hun diploma. De overige 6 geslaagden komen van Bonaire. En dan gaan we naar Sint Maarten, want het eiland bereidt zich voor op Sol Beach. Dat werd jarenlang
in Aruba gehouden en nu is het weer terug, na vele jaren, op Sint Maarten. En het is een groot feest van vandaag tot maandag. Er zijn verschillende beachparties, er zijn all-white parties, er is een comedyconcert met onder meer Cedric the Entertainer. Er is een groot muziekconcert natuurlijk met Charlie Wilson, Mooney Long en anderen. En er zijn R&B en soul events. Nou, hartstikke mooi, maar de politie wil wel dat alles zo goed mogelijk verloopt op Sint Maarten. Er is sinds vorig jaar natuurlijk sprake van meerdere gewelddadige incidenten, meerdere politiecontrole. En daarom hebben ze alle bezoekers aan Soul Beach welkom geheten en aangegeven dat de politie altijd bereid is hen te helpen hoe ze daadwerkelijk contact kunnen opnemen met de politie, mocht zich iets vervelends voordoen, maar tegelijkertijd ook aan iedereen te vragen om geen waardevolle spullen in de auto te laten en als ze verdachte activiteiten zien, dat te melden bij de politie en natuurlijk alle instructies van de politie en de verkeersborden te volgen. Op die manier moet Soul Beach goed verlopen en veilig, zonder incidenten, aldus de politie. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. Want vanuit Venezuela is woest gereageerd op de beslissing van het Hoge Rechtshof in Amerika om de juridische bescherming voor Venezolanen te beëindigen. Het Amerikaanse Hoge Rechtshof bepaalde dat maandag dat de regering van president Donald Trump de juridische bescherming kan opheffen die zo'n 350.000 Venezolanen tot nu toe heeft behoed voor mogelijke uitzending. Het Hof gaf gehoor aan een verzoek van de minister van Binnenlandse Veiligheid. Maar volgens de Venezolaanse president Nicolás Maduro is het een slecht besluit. Hij verwerpt ook het besluit om de TPS, deze tijdelijke beschermde status, in te trekken. Ik verwerp en veroordeel de intrekking van TPS als een speciale bescherming voor Venezolaanse migranten. Migreren is geen misdaad, maar het afnemen van de bescherming is een misdaad, want het is een recht dat zij hebben. Dat zei president Maduro tijdens een politiek evenement in de staat Miranda. We houden deze situatie voor u in de gaten, net zoals we alle ontwikkelingen in de regio in de gaten houden. En we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.